het is de Valkeniershof in IJsendijke, de klakbaan. Het is het bedrijf van Marina Bliek en haar echtgenoot Peter. En zij vliegt met vogels, roofvogels en uilen. En normaal gesproken op de dag, maar omdat het nu Halloween is, is het een experiment om ook 's avonds mee te vliegen. En dat is ongelooflijk goed geslaagd. Het is indrukwekkend om op deze prachtige avond, om dan zo die witte uilen over te zien vliegen. En soms gaat het ook wel eens een keertje mis. Maar dan legt Marina precies uit waarom dat zo is. En het gaat ook altijd weer allemaal goed. En die uilen zijn net hondjes. Ze doen precies wat ze zegt en die kinderen genieten. Het is zo enorm leuk. Pico, kom. Pico, kom maar. Kom maar. Pico, kom. En toen kwamen ze ook een beetje. Waar komen ze naartoe dan? Gaan ze op je hoofd zitten? Nee, over je hand. Dan heb je zo'n handschoen. Ja. En dan moet je hem zo houden. En dan zeg je bijvoorbeeld Evie. En dan komt hij naar je toe. En dan springt hij zo op je hand. Durf je nou vanavond nog wel te gaan slapen? Ja. Ben je niet bang? Wat vind je van de uilen? Leuk. Was je hier al eens geweest? Ja, 1 keertje. En mijn broer een keer op zijn feestje. En ken je ook alle uiltjes hier? Ja, zo ongeveer. Wat is je lievelings? Daantje. Dit is Daantje. Ja. Weet je ook wat voor uiltje Daantje is? Ja, dat is een steenuil. En wat vind je van deze avond, van Halloweenavond? Ik vind het wel gezellig. Wat vond je van het verhaal? Ik vond het ook wel, ik vond het wel spannend en ook wel verdrietig. Maar het was ook wel leuk. Ik ben Marjolein van Viegen en ik ben naast dierenpreparateur ben ik ook verhalenvertelster. En ik vertel geschiedenisverhalen, natuurverhalen, sprookjes. En ik heb voor vanavond een paar sprookjes zo bewerkt dat er veel uiltjes in voorkwamen. En een beetje Halloween, pompoenverhalen. Dus het is wat dat betreft een zeer geslaagde avond geweest. De deur om te kijken of dat ze er niet uit kan. Maar die is helemaal dichtgetoverd. En de ramen, misschien kunnen die open. Maar ook is die helemaal dichtgetoverd. En met het ei. Heeft u reacties gehad? Nee, nog niet. De mensen zijn nu nog steeds buiten aan het vliegen met een grote oeh. Dus ik heb nog geen tijd gehad om mensen te spreken. En je ziet sowieso wel tijdens de vertellingen de reactie van de kinderen. De open monden en het schrikken wanneer de heks weer eraan komt. Maar ook de volwassen mensen, die zitten ook vol spanning te kijken. Absoluut. Maar iedereen mag zijn reactie zeker geven. En graag tot de volgende keer.